Woon-Friesland docht de meeste onderzoeken, haast 8000. Daarna komt Accolade met 500 en Elkien met 464. En er binnen nog lietsere wenningcorporaties die het met elkaar 426 wenningen nijsjen matten. Een deel van deze wenningen mat verplicht voor 1 juli nijsjoen wezen. Het gaat hier om flatwenningen die het voor 1974 bouwd binnen. Met galerijen die het onder de boetekant van het gebouw hingen. Maar wenningcorporaties binnen de rechterkamer dat nog volle meer galerijen en ook balkons onveilig wezen kunnen. Het bedrijf E-Construct in Ljouwert is een van de bedrijven die deze onderzoeken uitviert en directeur Wim Meilink leidt uit hoe dat in zijn werk gaat. De stappen waarmee we beginnen is dat we kijken in het archief. Dat wordt ter beschikking gesteld door de gemeente. Op basis van die archieftekeningen, daar ligt hier een voorbeeld van, gaan wij kijken hoe de constructie in elkaar zit. Gaan we kijken waar het ijzer zich in de beton bevindt. Dat is stap 1. De stap 2 die vervolgens wordt gezet is dat we het bedrijf Nebest vragen om op locatie te gaan kijken van klopt de tekening ook daadwerkelijk met de feitelijke situatie. We zijn bezig met onderzoek op de betonnen balkonvloer. Wat we doen is eigenlijk met de verrescan meten we eigenlijk het ijzer in de beton. We gaan met deze verrescan over de vloer heen. Hij wordt er overheen bewogen waarbij dus metalen onderdelen worden gedetecteerd in het beton. De afstand wordt afgelezen en de diepte wordt afgelezen, wordt opgeslagen en is uit te lezen met software naar de hand. Ja, ik vind het goed dat het gecontroleerd wordt, want het is wel voor de veiligheid van de bewoners natuurlijk. Maar het is niet zo dat je bang bent om hier op het balkon te springen? Nee, ik durf hier wel te springen. Ja, rond de jaren binnen er al zo'n 4500 onderzoeken dienen en daarvan blijkt de intrede onveilig te wezen. Het grootste gedeelte hiervan is afbrutsen of vervangen, maar dat geldt net voor zo'n 300 balkons van Woon-Friesland die nog heel tijd afsletten binnen.